Asopax Production. Kijk jij wie die van die laat samen man. Maar ons aan nog gauw man. Bang miro. Ons gaat nou jobak doen. Ons gaat nou PE doen. Ons gaat nou jobak doen. Ons gaat nou PE doen. Ons gaat nou bel. Gal op jou phone. Ons gaat nou bel. Gal op jou phone. Ons gaat nou jobak doen. Ons gaat nou PE doen. Ons gaat nou jobak doen. Ons gaat nou PE doen. Ons gaat nou bel. Gal op jou phone. Ons gaat nou bel. Gal op jou phone. Kijk je als nog stress in dood man. Noba jobak, noba PE my bro. Osa zie man. Je die nou weer. Als er nog stress in dood man. Als het lekker is het jobak is het PE. En PE is die bij daar krijgt ze al die type slij. Een jobak loop ons rond dan zoek ons net dat man niet jou. Als het lekker is het jobak is het PE. Nou gaat ze linkerkant toe, daar gaat ze rechterkant toe. Nou gooi je schouders op en doen het lekker zij. Nou gaat ze linkerkant toe, daar gaat ze rechterkant toe. Nou gooi je schouders op en doen het lekker zij. Nou sê my wat gaat dan, die kansie sy doen het mal. Toe hy sê haar body move, ek voel het die binneman. Nou gaat ze linkerkant toe, daar gaat ze rechterkant toe. Nou gooi je schouders op en doen het lekker zij. Kijk je als nog stress in dood man. Noba jobak, noba PE my bro. Osa zie man. Je die nou weer. Als er nog stress in dood man. Asopax Production. Nou gaat zij linkerkant toe, dan gaat ze rechterkant toe. Nou gooi je schouders op en doen het lekker zij. Nou gaat zij linkerkant toe, dan gaat ze rechterkant toe. Nou gooi je schouders op en doen het lekker zij. Ons gaat nou jobak doen. Ons gaat nou PE doen. Ons gaat nou jobak doen. Ons gaat nou PE doen. Ons gaat